Christmas. Ho, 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 ho. Goedenavond en welkom bij de Midnight Movie Review. Het is de decembermaand en december is kerstmis en dat vieren we ook hier met een aantal recensies van kerstfilms. Vorig jaar deed ik een toplijst met de beste 25 kerstfilms ooit. En er zijn toen heel veel mensen geweest die suggesties hebben ingestuurd naar films om te recenseren. Vanavond ga ik één zo'n film behandelen. En voor iedereen die nog denkt van, oh ja, ik weet nog wel leuke films die we dit jaar graag gerecenseerd willen zien. Ga even naar Facebook, naar de Midnight Movie Review pagina. En laat daar achter wat jij graag wil zien in deze maand vol kerstspecials. Vanavond ga ik een film behandelen en daar kom ik nu achter wat dat gaat worden. Ik heb hier een envelop en daarop staat de gezellige, sfeervolle kerstfilm die ik vanavond ga bespreken. Dus eventjes kijken. Ron Howard's The Grinch. In 1957 kwam het verhaal How the Grinch Stole Christmas uit. Dr. Seuss had het geschreven en geanimeerd en dat was meteen een redelijk succes. In 1966 echter werd hij verfilmd voor een tv-special. Deze tv-special is behoorlijk zoet, maar hij heeft een bepaald stukje sfeer, in ieder geval één leuk liedje. En het is een redelijk goed te doen special, maar wel heel zoet. In 2000 dacht er echter iemand dat het nog niet zoet genoeg was. We hebben het over Ron Howard. En die kunnen we kennen als de roodharige jongen uit Happy Days. Gingers Don't Have Souls. En American Graffiti. Gingers Don't Have Souls. Hij vindt het trouwens ook heel erg leuk om te regisseren. En dat wij dat soms minder leuk vinden, bleek maar met de Da Vinci Code. Hoe maak ik van een goed boek een filmische chaos? Het verhaal van How the Grinch Stole Christmas is eigenlijk redelijk makkelijk. We leven in hoeveel en hoeveel heeft op een berg een heel groot groen mannetje staan. De Grinch. En in hoeveel zijn ze heel erg lang bezig om zich voor te bereiden tot kerstmis. En er is één klein meisje en die ziet hoe mensen allemaal maar bezig zijn met elkaar te imponeren met lampjes. En zoveel mogelijk cadeautjes te kopen. En ze vraagt zich af of die commerciële houding nou wel echt de betekenis van kerstmis is. What are you doing with our tree? Why, my sweet dog. I can't believe I'm actually looking at Santa Claus. Yeah, well, that's me. I'm Santa. I'm certainly not the Grinch, if that's what you're thinking. Jim Carrey is the Grinch. Zal ik maar even positief beginnen over deze film. De art direction. Nee, die is leuk. Lekker kerstmissig. Petje over de top. Leuk. Veel lampjes, balletjes, sneeuw. Dorpje tussen de bergen. Een hele grote berg met de grote boze Grinch. Leuk. Beetje over de top. Maar niet zo over de top als de hoes. Zal ik gewoon even beginnen over de hoes, de wies, de huh. Ze vinden het hele kerstmis vinden ze net iets te leuk. Net iets te leuk. Het is gewoon helemaal niks, geen menselijks meer aan. Het is alleen maar kerst. En als iemand te enthousiast is over kerst, dan moet je ze gewoon een spuitje geven. Gewoon even kalmeren, iets minder. En dan was misschien het verhaal ook iets leuker geweest om te volgen. En ons hoofdpersonage, het meisje, dus eigenlijk protesteert tegen die overenthousiaste kapitalistische, waar is mijn vingertje, overenthousiaste kapitalistische kerstmensen. Die is ook net iets te zoet, net iets te lief, net iets te vriendelijk. Maar wat ze gelukkig niet heeft, is zo'n speciale neus. Wat voor speciale neus zullen jullie denken? Zo'n neus.
Oh, wat een verschrikking van een neus. Dat zal maar gelukkig één keertje voorkomen. Of is dat de Grinch zelf misschien? Nee, want iedereen, echt iedereen in fucking Whoville, heeft zo'n neus. En dus we moeten de hele film lang kijken naar mensen met zo'n neus. Het is gewoon onmogelijk om je voor te denken dat die kringen zich voortplanten met zo'n neus. Kopieer dit, plak dit en probeer jij nog maar eens de komende paar jaar klaar te komen als je zo'n neus voor je ziet. Dat gaat gewoon niet lukken. Dit kan gewoon niet voortplanten. Oh, maar gelukkig heeft de film daar ook een antwoord op. Ja, want baby's die dwarrelen uit de lucht. En er wordt uitgebreid over verteld. Dit geloven kinderen anno nu ook niet. Ze weten hoe het in elkaar zit, hoe funzig de realiteit is. Fuck it, laat het zien. Dat is nog niet eens het ergste, hè? Die neusjes. Nee, want de meeste mensen die ik spreek over deze film, die zeggen dan van, ja, die Grinch, dat is Jim Carrey, hè? Heb ik helemaal niet door. Hoezo, dat heb je niet door? Ja, nee. Hij ziet er zo uit. Jij zou niet zeggen dat het Jim Carrey is. Nou, dat zie je dus wel. De Grinch, dat is een kluizenaar. En ieder die wel eens een kluizenaar heeft gezien, die loopt zo. Die heeft nergens interesse voor. En die heeft waarschijnlijk maar één emotie. En dat is... Beetje Scrooge. En wat doet Jim Carrey? Die zit de hele film... De Grinch! Pang, pang, pang! Weg met Jim Carrey. Dat is toch geen Grinch? Dat is gewoon Jim Carrey. Die ene keer Ace Ventura is Jim Carrey. En de andere keer godallemachtig Bruce Almighty Jim Carrey. Het is altijd Jim Carrey en Jim Carrey. En vooral zo'n Grinch is Jim Carrey. Irritant. De Home Alone film, Home Alone 2... liet al zien dat Tim Curry een veel betere keus was geweest. Veel meer het charme van een beest, van een monster, wat ingetogener. Oh, ik heb een hekel aan dat expressieve gedrag. De hele film lang is Jim Carrey het overtrokken, irritante monster. En dan tegen het einde... Zal ik het einde verklappen? Spoiler, spoiler, spoiler. Tegen het einde trekt hij bij... Tegen het einde. Groeit zijn hart. En wat gebeurt er dan? Dan is die nukkige oude man. Binnen 2 seconden. Met echt de intellectuele diepgang van een stoel. Goed. En houdt hij van alles. En moet je indenken. Dat Jim Carrey met zijn uitbundigheid een monster moet spelen dat in 2 seconden goed wordt. Ah, echt, als je dan nog een leuke kerst hebt, ja, gooi mij maar weg. Toen ik deze film voor het eerst zag, heeft mijn moeder echt een uur op moeten inlullen voordat ik dat scheermesje weg wist te leggen. Het was verschrikkelijk. Als je je kinderen iets leuks wil laten zien met kerstmis, dan niet. How the Grinch Stole Christmas. 'Cause he does steal it. Dus, om maar even netjes af te sluiten. The Grinch Stole Christmas voor deze kerstmis. Do not check it out.